iedereen kent mijn vader. De hele fucking wereld kent mijn vader, behalve... En ik maar denken dat ik hem nu nog kon leren kennen. Ik vond het een oprechte, indringende en kwetsbare voorstelling. Coming of age verhaal. Ja, heel mooi bijzonder verteld door Soy, wat een heel goed acteur is. Iedereen in Nederland kent het verhaal van Anthony. Alleen je kent het niet vanuit de gedachte van zijn zoon. Wat heeft die zoon nou meegemaakt? En dat is zo mooi hoe Marlijn eigenlijk zijn hoofd opent voor iedereen en zijn hart opent. En ik maar denken dat papa mij een loser zou vinden. Was hij verdomme zelf niet van die bank te branden? Eigenlijk speelt hij een dubbelrol. Hij speelt Marlijn, maar hij speelt ook Anthony. En dat doet hij zo knap. Zowel Marlijn, die ik goed ken, en Anthony, die ik ook goed ken, komen gewoon echt door Soy heen. Wow, ja. Een hele mooie voorstelling. Ik heb echt zitten vechten tegen de tranen. Waarom zie ik hem nog wel op blote voeten in die badjas, maar weet ik helemaal niks meer van deze vader-zoon-vakantie. Ik ben heel erg onder de indruk van Soy. Ik snap niet hoe je anderhalf uur dat uit je hoofd kan leren. En het ook nog dynamisch kan brengen, omdat het gewoon een heel zwaar thema is. Bij een monoloog denken mensen soms van, oh, maar dat duurt dan heel lang. Hou ik dat wel vol? Gebeurt er wel genoeg? Nou, echt van begin tot eind, ik heb geen seconde verveeld. Is het zo naar, want dan heb je je kinderen tegenover je en je vrouw en alles en je carrière en... En je voelt je alleen maar grijs. Het is een emotionele rollercoaster in die zin. En dat doet hij heel mooi en klein en kwetsbaar. En ook geloofwaardig voor een kind. Depressies, zelfmoord. En het wordt hier eigenlijk op een vrij luchtige manier bespreekbaar gemaakt. Ja, het was echt heel mooi. Echt, Soy heeft het zo goed gedaan. Het is zo mooi geschreven. Zo mooi geregisseerd. Een shout-out naar Solo Stories. Heel heftig. Heel herkenbaar natuurlijk. Logisch, maar ook heel mooi. Ik heb ook heel veel gelachen. Hij heeft het super goed gedaan. Ik vond het nog mooier en bijzonderder dan ik van tevoren had kunnen bedenken.